Werd het vol van is, daardoor gaat het aan deze tafel. Want in Friesland kan minder mensen reanimeren als in andere provincies. En Michael Kuiper van het MCL vindt dat dat verhoren moet. En Ruijtse Spanninga, hij gaat op zoek naar het lekkerste gerecht van Nigeria. Goeiem, dit is Bient. Op een dag dat alle vleertuigspotters van Europa, die haar zelfs een beetje serieus nemen, ja, die staan nu bij de Ljouwerter vleerbasis te wachten op een glimp van de F-34. Of zijn de JSF. Twee binnen op dit tijd vanuit Amerika onderwijs naar Ljouwert. En dat bad op verziek van omwijnden van de vleerbasis. Want die ben benauwd voor extra loodsoorlijst. En dus had Defensie ze neemde belevingsvluchten organiseren. Zodat omwijnden alvast jaren kunnen wat ze aan zijn te wachten zit. Collega Hajo Bootsma, die is ook op de vleerbasis in Ljouwert. Hajo, ja, die twee tastellen die landen om een uur als, zeg maar, Jelf en Jochenen. Kun je op de vleerbasis nog wel vernemen dat het hier om een heel speciaal gebeuren gaat? Ja, zeker. De beveiliging is hier op schroeven. Je zegt het om de basis heen, hè. Bepaalde gebieden binnen afzet. Er mogen geen spotters komen, er mogen geen mensen komen. Je verneemt om die lietse dingetjes, hè. De extra parsen die er is, de stingen de wereld ontploegen, een soort media-aandacht dus. Ja, de spanning neemt natuurlijk wel wat af, want het is wel echt een bijzonder moment voor zelfs. Hè. Het is 3-2 squadron, dat komt thuis. Mooi de twee nieuwe tastellen van Nederland, de JSF, de F-34. Ja, het gaat vooral om het loodsoorlijst, het kabaal. De JSF die had ongeveer 2 keer zo volle vermogen als een gewone F-16. Betekent het dan echt dat de JSF 2 keer zo volle lood maakt? Nou, het volle, dat nou correct net, maar hij maakt het wel een stuk meer leven. De onderzoek in West, dat is die in de woestijn in Amerika. En daar doet gewoon heel simpel blikken. Ja, dat maakt het meer leven. Is ook logisch, want er zit een volle zwiddere motor in. Maar goed, de onwenners, die ben zelfs het meest nieuwsgierig. Wij willen duidelijk krijgen wat het echte loot is. Want we hebben het loot vanuit Amerika gekregen op basis van decibels. Maar we weten net echt hoe dat uitpakt hier in Nederland. Omdat hier de luchtvochtigheid hoors is, de temperatuur is hoors, de omstandigheden ben je hoors. Dus dat kun je hier oors uitpakken als in Amerika. Daarom hebben we jarenlang zijn, wij willen of naar Amerika of we willen tastel hierin hebben. Er is heel veel over geschreven. Soms zijn er bijna angstaanjagende dingen gezegd over het toestel. Dus daarom is het belangrijk dat wij die kans bieden aan de omgeving van zowel Leeuwarden als Volkel om daar zelf iets over te kunnen zeggen. Als we zuiver meten, maakt de F-35 iets meer geluid dan een F-16 doet. Maar door de karakteristieken van het geluid iets anders zijn, het is een wat zwaarder geluid, komt het op mij iets minder belastend over. Ik ben er inmiddels wel aan gewend geraakt. Het is vooral heel belangrijk voor de omwonenden om zelf dat te kunnen ervaren en zelf te zien en beleven hoe die geluidsbelasting is. We weten al dat de JSF makkelijk meer lood dan de F-16. Dus er zullen minder vliegen kunnen dan de F-16 om binnen die loodscontouren te blijven. Dus we hopen dat we dan toch een bepaalde balans krijgen. Maar het is voor u als inwoners heel belangrijk om te weten wat is het lood nou precies. De F-34 is eigenlijk dus eerste Shen in Nederland. Het is echt een Europese primeur. En Nederland krijgt in totaal zo'n 20 van deze tastellen. En dat is natuurlijk een heel soort om te dwanwesten, vooral ook in de politiek. Hij wordt maar judder en judder. Maar wat kan deze F-34 nou meer als zeg maar, de gewone F-16? Ja, wat die meer is, de mast die F-34 zien als een soort van vlerende sensor. Er zitten overal camera's op. Er zitten om dat tastel heen een sticker size 8 camera's. Die houden alles in de gaten. Dus als je een vijandig gebied binnenvlucht en iemand die denkt, nou, dat is een tastel, daar zit ik een raket op. Op het moment dat zij op dat knopje drukken, dan heeft die F-34 al terug weer het wijk komt en kunnen dan maatregels opnemen. Ze kunnen op 50 kilometer kunnen ze bij wijze van spreken zien. Dat is thuis, die tuin het hark in bist. En hoe lang het lien is ongeveer, dat is thuis kan bist. Want ja, het hittespoor van die autobahn, dat is zelfs het station terug het tastel. Dus ja, wat dat betreft, het is een enorm sensorplatform. Het is voor de inlichtingendienst is het van groot belang voor zelfs zo'n tastel. En wanneer zullen ze dan aanzetten voor het eerste lofting? Nou, komende waanzin gaan ze voor het eerste lofting hier in Nederland. Dan krijgen ze dus die belevingsvluchten. De eerste die gaat naar Volkelta. Dan vliegen ze hier uit Ljouwert Waai. Gaan ze vol gas voort, waar ze te morgen. En dan vliegen ze naar Volkelta. Dat ben dan de eerste vlucht. Maar ja, ze vliegen er ook al. Hè. En het is voor die piloten echt, sinds ze zelfs, een feest om in te vliegen.
schitterend gevoel. Je voelt de kracht van die kist, die motor, die is waanzinnig. De acceleratie is enorm. En als je dan genoeg snelheid hebt om de neus recht omhoog te kunnen zetten. En je knalt gewoon recht omhoog, al accelererend. Dat is gewoon schitterend. Je kijkt opzij, je ziet het vliegveld kleiner worden onder je. Ja, dat is machtig mooi. Ja, ik verwacht dat wij gewoon gaan die kist laten zien naar het publiek. En dat is een hele eer dat we dat mogen laten zien. Hier is hij nu eenmaal. We zijn met het hele detachement daar bijzonder druk mee geweest. Dus de voorbereiding is heel complex. Niet alleen het plannen van de daadwerkelijke vlucht voor onze vliegers, maar het hele maintenance gebeuren, het logistieke geheel, reserveonderdelen die mee moeten. Eerst naar Pax River aan de oostkust en daarna naar Nederland. Zodat we ook al daar nog kunnen vliegen in Nederland. Ja, dat is gewoon een gigantische organisatie. Ja, Hajo, de seizoen eerst aankomen om een uur is 8. Dat is nou dus bij een jelle uur, 3 kwartier is het uitsteld. Hoe is het nou bij jou persoonlijk? Heeft je zelf ook een beetje de kriebels? Ja, toch wel een beetje. In 2013 ben ik voor het eerst naar Amerika geweest om een verhaal te maken over het lood. Want het tast al zo voor meer leven maken. Nou ja, dat hebben we toen zelf ook ondervonden. En ik ben eigenlijk wel heel nieuwsgierig naar wat nou het effect hier op jou het is. Is dat nou zo zoals daar in Amerika? Kloppen die meetings die daar dienen? Komt het urin dus maar jou? Kun je dat één op één omrekenen? En daar ben ik wel echt heel nieuwsgierig naar. Het tast al zelfs, ja, als het just is het een oegriestelijk nieuwsgierig tastel om te zien en benam had je ik weet wat het kan. Ja, voor de flinterspotters in, dat zeiden ze het al. Ja, als je jezelf een beetje serieus neemt, dan sting je deze dagen hier aan de baan. Want het is feitelijk de eerste keer dat een F-35 dus een soort van operationele oerstek maakt naar een oorlog vanuit Amerika. In Amerika wordt er een heel soort met vliegen, ik op verschillende bases. Maar voor het eerst gaat er dus zo'n beetje operationeel de Atlantische Oceaan over. Ja, om hier stationeerd te worden, detacheerd te worden. Hè? Want Defensie zelf ziet het als een soort van uitsturing. Hajo, Joen, dus om 11:00 is de onkomst op Vleembasis Ljouwert. Live te volgen trouwens op de site van de Omroep. Heren aan tafel, ben je ook een beetje leefhabbers, een beetje vleentugsspotters of net? Niet echt een vliegtuigsporter. Nee. Maar wel bekend met het fenomeen? Ik zie het wel. Ik fiets heel veel in het noorden van Friesland. Dus ik fiets er heel vaak langs Jelsum, langs Marsum. En dan zie ik ze allemaal staan. Pas geleden nog met de oefeningen met F-15. Ja, daar staan ongelooflijk veel mensen te kijken. Ja, ik snap daar niks van, maar als mensen dat leuk vinden... De mensen van de morgen winnen ze betiid, winnen ze er allemaal een plakje te krijgen. Hè? Ja, ze zijn in de Rijn, de hele dag Rijn. En als ik nog uitstelt? Een beetje, hè? Ja, het is wat. Maar, hey, jongens, ja? Ik ben wel benieuwd naar wat voor herrie het gaat geven, want ik woon er in de buurt. Dus. Ja, nou ja, we zullen het ongetwijfeld jaren, denk ik. Hè? Ja. Iets minder schel. Tenminste, dat is de verwachting. Ja. Ruitse, daar best eigenlijk nog heel tijd op ziek naar de vraatkeuken in je eigen Friesland. Ja, klopt. Waar is het West? Ik ben bij Juliet West. En Juliet komt uit Deersenwaai, daar wennen ze nou, maar ze komt oorspronkelijk uit Nigeria. Ja. En prachtig. Weer heel verrassend. Nigeria, dat is dan net maar de tweede keer dat je nou in Afrika Congo-video hoorde. Maar ik moest toch wel wat dingetjes merken. Hè? Er zijn toch wel wat gelijkenissen. Er zit weer banaan bij. Oh ja? Er zit weer banaan bij, dus dat is dan ik. Maar goed, wie wil wat wederom opvalt, enorme gastvrijheid. Hè? Die mensen hebben een enorme gastvrijheid, die echt geweldig, hartstikke leuk. Ja, maar is dat het meeste wat het meest bijbleun is? Nou, ik vind dat het is van die mensen gewoon vanzelfsprekend. Hè? Ik bedoel, ze sieren net een iets beetje. Ik ga direct van na de tijd, hè, toen we de uitsturen kleren hingen, direct de telefoon en de hele buurt bel je van, kom maar jongens. Wat zie je nog? Ja. De pannen weer vol. Ik kan smeren op alles tegen. Ja, maar ook wel jou. Ja. Bent u wat een liefhebber voor het eten? Zeker. Zeker? Ja? Ik kook zelf ook graag. Kijk eens, Nigeriaans toevallig? Nee, de laatste tijd vooral Thais. Ja. En lekker scherp. Lekker scherp. Nou, dan heb ik nice voor jou, Joert. Het is scherp genoeg. Het is scherp genoeg? Ja. Zullen we even zien? Zie maar even. Bij waar ben je hier? Juliet. Bij Juliet. Oh, dan verhoor ik mijn naam van Rijtse in Romeo. En Juliet, waar komt je waar? Ik kom uit Nigeria. Nigeria? Ja. En wat is de specialiteit van Nigeria? De specialiteit is jollof rijst die gaan maken. Ja? Vandaag. Wij eten rijst als jullie als aardappel bijna elke dag of zo. Ja. En nou toch ik eigenlijk geen deksel op. Want op een bouillon wil ik geen deksel. Maar ik hoor je nooit mijn deksel. Want dan zie je net wat er gebeurt.
Die recept heb ik van mijn moeder geleerd. Ook als je Nigeriaans, als je een meisje bent, geboren als oudste in de familie, je moet van 5 of 6 jaar leren hoe te koken. Ja. Ja, zo op tafel zitten met 2 of 3 kinderen, dan hij is mijn familie, daar heb ik een weg. Ja. Maar soms gaat mijn buurvrouw op, ze kom ik heb eten, klaar, kom je bij eten. Is het genoeg voor jullie? Is het meer dan genoeg? Ja. Nou, hij jongen wel van heel de eerste meer, man. Jongen, hoeveel kiep hebben we net? Met deze met dit er nog in, dat zou ik... Ja. Wacht even, nog even zien. Nog ik dit erbij? Ja. Ja, toch? Ja. Oké, nog meer? Niet te ver. Die droppen? Ja. Ja. En ga je hier ook naar de kerk? In Sneek. Vroeger was hij hier, maar dan Ja, vind ik het beetje saai, beetje saai. Ja. Een beetje dansen zo, niet? Ja, hè? Ja. Nee, weet je... Oh, happy day. Oh. Nou, Gillian. Oh, kijk. Dit moet het wezen. Wat mooi. Hij zei er altijd een lekker eten. En wat zei ze hier? In Nigeria wij zeggen, I am your I maybe. Ja, Nou, kijk. I can maybe. I am your I maybe. Ja, wat een vrolijke dame is dit. Ja, mooi, hè? Ja, dat spatte er al. Het spatte er al. Zie ik 8 uur bij de kapper zitten, toch? 8 uur bij de kapper, want Rijtse kwam en hier 8 uur en die vlechtjes zal ik helemaal maar keurig verzorgd en heel erg leuk. Heel Ja. erg leuk. En vaak zitten we hier dan aan tafel met een glas wien. Ja. Maar dit gerecht moeten we dus drinken met bier, want Ja, dit is Guinness. Dit is Guinness bier, dat is Nigeriaans Guinness bier. En, Het is Nigeriaans Guinness bier. Ja. En nou goed, dat kerst hier in speciaal zaken dat krijgen. Mooi. En, maar het is een bijzonder mooi, hè? 250 talen worden daar gesproken. En en zij, en het is scherp. En dan had ze deze keer had ze het, volgens haar wat minder scherp maken. Dat heb ik dan. We mooi pro, hè? We mooi in pro, hè? Ze had het wat minder scherp maken. Dat begin ze net hoor. Nou, ik hoor je, zeker. Oh. Want het is echt heel lekker. Ja. En die bakbananen, hè? Zo, die bakbananen, speciale bananen. Dus wij zouden denken van, nou, die maakt voort. Ja. Maar, Sabrun. Ja, Sabrun. En wist hoe een aap een banaan hier maakt. Als die een kent, mag je het kennen. En die doet het oorsom, hè? Zo. Sa vastpakken en dan aan die kant. Eén piepje, hoe stond een banaan? Sa. En aan die kant, dan moet het makkelijker gaan. Kijk. Hey. Ja, volle makkelijker. Maar Ja. dit is gewoon... En dat is ze van de aapmouwen zoeken hoe die een banaan heeft. Maar die wij zoeken hem, wij maken hem op. Aan deze kant die hem sa. Ja. Een aap die pakt hem eerst vast en dan schielt hij hem snel heel makkelijk eruit. Maar dus ik weer... Alle dingetjes uit de Maar het is, doel het is inderdaad wel weer pittig. Er zit die madame Jeannette zit erin. Ah, Dit is kennen we? thick meat. Dat hebben we net in het filmpje gezien. Net in het filmpje gezien. Dat hier we wel maken, want dit recept heeft ze wel op doen. Stiert op de side. En stickmeat, er zit paprika in, er zit sipel in. En dat heb ik met marineerd. Het is een beetje pittig, want dan zit ik weer die madame Jeannette in. Eerst even sieren. Ze sieren het vlees eerst allegaar en daarna bakken ze het. Het is heerlijk. Toch? Michael, wat vind je ervan? Het is heerlijk. Ja, toch? Ja. Nou, Echt de eerste keer Nigeriaans? Ja. En is het een beetje te vergelijken met Thijs of toch wel heel oors? Ja, het heeft een beetje de scherpte ervan, maar het is natuurlijk in smaak heel anders. ik ben wel blij dat er een pilsje bij zit. Ja, toch? Het is absoluut lekker. Jongens, ik geef even net het volgende item. Want het brocht André Kupers in de Romte. Leeuwen in jezelf, leren van chinslagen en tros zetten. Begin dit squalier is astronaut André Kupers van een lezing op het Lauwers College in Boetenpost. Maar als doel de leerlingen te inspireren. En misschien zelfs wel om oor te rekenen mooi dat het is zo wel best genoeg, die mentaliteit. Vraag is in hoeverre die mentaliteit er is en of dat dan typisch is voor die hoeken van Friesland of dat het bij alle Noorderlingen jet. Bient volgen dit squalier een paar leerlingen van het Lauwers College om dit uit te zieken. Als je het heel graag wilt, moet je het gewoon proberen. Misschien lukt het niet. Ik dacht ook, nou dat lukt waarschijnlijk niet. Maar ik ga het toch proberen. It is taking André Kuipers to the International Space Station. Als het worst kiest alles.
Of willen we dat ik? Wat is belangrijk dat je 14, 15, 16 hier binnen? Hoe heeg lissen ze hier in Boetenpas te lotten? Of vinden ze het wel gauw best genoeg? En wat zou dat oer us Friezen of Noorderlingen? Ik herken wel in de Noorderlingen van doe maar normaal, doe je al gek genoeg. Het is prima zo. En ja, dat misschien hier meer heerst en dat je sneller tevreden bent. Ik ben Lianne de Vries, ik woon in Buitenpost en ik ben 13 jaar. Ik vond TL heel makkelijk en toen ben ik in de kerst al doorgestroomd naar HAVO. Toen zeiden de leerkrachten dat ik wel heel goed naar VWO kon, dus toen ben ik nog naar VWO doorgestroomd. Ik ben Rick Bremer, ik ben 18 jaar en ik kom uit Grijpskerk, Groningen. Ik zit in de 6e klas van het VWO hier. Dus examens? Ja, examen, ja. Meestal denkt iedereen van ja, als het zo lukt, dan is het prima. En als het kan misschien wel hoger, maar als het zo wil, waarom hoger? Misschien, ik weet niet of dat een goede eigenschap is, maar zo denken de meesten er wel over, denk ik. En Do? Nou, ik moet eerlijk zeggen dat ik zelf ook een beetje zo ben, ja. Maar goed, als je kan, moet je natuurlijk eigenlijk wel proberen om zo hoog mogelijk te gaan wat je zelf kan eigenlijk. Maar ja. Want wat was letter? Dat is een goede vraag, ja. Geen idee. Geen idee, nee, weet ik nog niet. Ellen weet heel goed wat ze wil. Ze kiest er zelfs voor om een niveau leger te gaan. Van VWO naar HAVO. Ja, als ik thuis kwam, was ik meteen met huiswerk bezig zo. En ja, je had altijd wel weer toetsen, dus dan als je klaar was moest je toch weer opnieuw. En ja, daar had ik geen zin meer in. Om dat nog 3 jaar te doen. Zelfs bepalen, maar ik Tajan altijd te dreig is, een niveau te heeg, liek als Robin. Zit nou in het examen hier van de HAVO, komt van het VWO. Ik dacht van altijd van het hoogst haalbare, dat moet je gewoon doen. En het is het uiteindelijk dus niet geworden, maar ja, dat was ook niet erg, want ik ga nou hierna een HBO-studie doen. Dat wou ik sowieso al na het VWO ook al doen, geen universitaire opleiding niet. Maar dat kan altijd nog na het afsluiten van HBO. Binnen we te beskieden, maar us allen. We zullen net gauw sissen dat we goed in iets binnen, zei Nienke Dotinga. Het is een stuk kracht als het heeft, maar het is ook niet valkuil. Als die zelf nooit op de voorgrond zit, ja, dan zit ik nooit te komen. Wees misschien uiteindelijk wel graag wezen was. Dus de conclusie is, we mogen uzelf wel wat meer zin litten. Ja, dat denk ik wel, ja. Dat zou heel mooi wezen als dat kist. Maar ik vind het zelf ook wel, dat is moeilijk. En dat is ik vanuit de cultuur wees mij opgegroeid best. Wees maar gewoon. Ja, en morgen dan zien we de orders op en zorgen we hoe het de leerlingen zo correct voor de crisisvakantie vergeet. Als je een hartstilstand krijgt, dan is het van levensbelang dat er gauw iemand is die het reanimeren kan. Als wacht mast op een ambulance, dan is de kans om het oerlebien volle liedsen. Friesland die bloot achter op orenregio's in het tal warger helpverlieners dat reanimeren kan. En daarom staat Joert de campagne Klopjend het voor Friesland. Nou, hier was het, hè? Ja. We leiden op het strand, wie bloedhiet. Ja, dan jij je een keer help! Dus we zeren om en zoals juist in je lezen. zonder woorden te zeggen, huppakee, onderslag. En we zijn fut langs mooie reanimatie begonnen. Ja. Dan kun je zien dat je daar wel een leven maar redden kan. Ja, het promofilmpje van de campagne Klopjend het voor Friesland. Michael Kuiper, dokter Michael Kuiper, maar ik zeg je werkt op het MCL hier in Ljouwert. En we zeggen het niet correct in dit filmpje van hoe belangrijk is het dat zo gauw als mogelijk begonnen wordt met reanimeren? Dat is ontzettend belangrijk, want elke minuut dat het een hartstilstand of een circulatiestilstand duurt, heb je 10% minder kans dat iemand dat kan overleven. Dus dan zeggen ze wel eens, die 6 minuten, de eerste 6 minuten zijn cruciaal. Ja, en je kan zelfs nog zeggen, hoe eerder hoe beter. Binnen 1 minuut, binnen 2 minuten, binnen 3 minuten, wat kan met burgerhulpverlening, zijn de kansen gewoon veel beter. Ja. Dus je kan de kans 2,5 tot 4 keer groter maken dat iemand overleeft als je niet op de ambulance hoeft te wachten. Want jou werk je zelf op intensive care in Ljouwert. Maar kun je jezelf ook reanimeren? Ja, ik kan ook reanimeren. Gelukkig maar, ik heb het een paar keer moeten doen. Oh ja? Net zoals de dames op het filmpje bijvoorbeeld, heb ik op het strand ooit gereanimeerd in Frankrijk. Een jongetje wat verdronken was, dat hebben we gelukkig kunnen redden. En ik heb ook wel eens meegemaakt dat ik iemand met een hartstilstand aantrof die ik niet meer kon redden.
Maar dan ben ik blij dat ik weet wat ik moet doen. En dat ik niet erbij sta, dat ik niet weet wat ik zou moeten ondernemen. Dat is het cruciale. Hè? Ja. Het cruciale is dat als je iets hoe komt, ik heb zelfs er ook ervaring mee, maar als er iets hoe komt... In een restaurant? Ja, al mijn mensen worden getraind, elk keer. Dat is een stukje gastvrijheid, hè? Dat moet je doen. Dat vinden wij echt, ja. Maar dat is het, hè. Als er iets gebeurt en er wist net wat het was, dan zou je toch de eigen de kool skam je. Dat je het net weet. Dus het is echt een oproep die echt heel wichtig is. Hè? Nou, blij dat je dat zegt. Het is moeilijk om te doen. Zeker als er zomaar iemand omvalt en je moet wat gaan doen. Ja. Het is moeilijk om te begrijpen dat het echt zo erg is. En dat je je om moet schakelen en het moet gaan doen. Ja. Het is ingrijpend. Dat maakt een enorme indruk op je. Enorm, ja. Zelfs ik als professional die dat in het ziekenhuis vaak gedaan heeft, heb nog heel erg vaak teruggedacht aan het jongetje uit Frankrijk. Dus dat heeft een hele grote impact. Maar nog grotere impact heeft als je erbij staat en je kan niks. Nee. Maar nou is het wel, Michael, zo'n 2002 is de defibrillator, de AED. Wat brengt dat mij in mij? Wat voor effect had dat? Dat maakt een hele belangrijke stap mogelijk. Namelijk dat als je een hartstilstand krijgt, dan is het zo dat de elektrische activiteit van het hart helemaal onregelmatig is geworden. En dat kan je met een elektrische schok weer regelmatig maken. En dan kan het hart weer regelmatig kloppen en weer zorgen voor bloedsomloop. Dat is eigenlijk de meest cruciale stap van het hele reanimeren. Hoe sneller je die bij iemand hebt die een hartstilstand heeft, hoe groter de kans is dat hij herstelt. In het begin heb je nog wat we dan ventrikelfibrilleren noemen, dat hele onrustige bewegen van het hart. Dan is de elektrische activiteit ontregeld. Als je dat goed kan krijgen, dan heb je veel meer kans. Als je langer wacht, langer dan 6 minuten, langer dan 10 minuten, dan stopt het hart op een gegeven moment ook. En dan doet het niks meer. En dan is het veel moeilijker nog om aan de gang te brengen. Ja, maar nou ben er ook mensen die zeggen, ik wil helemaal net reanimeerd worden. Die ben ik huiverig eigenlijk voor het feit van, ja, aan zo'n ben ik wel weer bij, maar dan ben ik niks meer als een kastplantje eigenlijk. Ja. Daar kan ik 2 dingen over zeggen. Als je heel oud bent en je hebt een ziekte en je gaat langzaam achteruit, reanimeren is niet bedoeld om alle sterven te voorkomen. Dat kan niet. Maar de mensen die gezond zijn en toch heel bang zijn dat ze als een kastplantje overleven, daar kan ik tegen zeggen, de kans dat dat gebeurt is heel erg klein. Als je een hartstilstand krijgt, is helaas nog steeds de grootste kans dat je het niet overleeft. Maar als je wordt gereanimeerd en je overleeft het en je komt op de intensive care, dan heb je een behoorlijk goede kans om wakker te worden. En als je wakker wordt, heb je een hele goede kans om gewoon weer naar huis te gaan. Ja. Maar wat dus 9 van de 10 mensen die dat overleven, gaan gewoon weer naar huis. Ja. En 1 van de 10 niet. En sommige mensen die waren al ziek van tevoren of hulpbehoeftig en een deel niet. Dus de kans is verreweg het grootste dat je er goed uitkomt. Maar toch ben die mensen gewoon, die hebben zo'n penning om, zo'n niet reanimeren penning. Ik ben net niet heel soort, maar ik geloof iets van 60.000 mensen die in Nederland die zo'n penning omhaal. Ja. Wat moet je dan doen als je dat aan het komen? Wat je moet doen als je die ziet. Eigenlijk is het zo dat de autonomie van een mens het belangrijkst wordt gevonden. Dat betekent dat als iemand zegt, ik wil dat niet, ik wil niet dat je dat aan me doet, dan moet je dat respecteren. En we hebben als Nederlandse reanimatieraad, waar ik ook een deel van ben, hebben we ook een heel stuk geschreven waarin staat dat we dat respecteren. En dat we zeggen, als iemand duidelijk zegt dat hij dat niet wil, dan heeft hij een duidelijke keuze gemaakt en dan zullen wij, als we dat zien, hem niet reanimeren. Maar met deze oproep en deze campagne willen je gewoon meer vrijwilligers die leren om te reanimeren. Ja, en ik zou naar daarvoor willen dat bedroeven, bedroeven, eigenlijk van zichzelf, ik zeg ik zorg gewoon dat een aantal van mijn mensen de kans krijgen, als bedroeven jou ik dat, om die lessen te volgen. En dat is 1 keer per jaar. Ja. En dat kist ik nog als onkostenboeken. En daar helpt de meesten mee en dat mag toch kennen. Ja, maar wat ik daar naartoe wil voegen is, als ze dat dan gedaan hebben, laten ze dan op de website van frieslandhartveilig.frl kijken. Ja. En dan kunnen ze zien wat ze kunnen doen. Dan kunnen ze zich bijvoorbeeld aanmelden bij Hartslag Nu. Ja. En dan kunnen ze vrijwilliger worden, maar dan kunnen ze ook worden opgeroepen op een mobiele telefoon. Precies. Dat betekent dat het niet alleen bij in het restaurant is, maar het kan ook zijn dat het binnen 1 kilometer van je huis is, dat je een keer wordt opgeroepen om een keer te helpen. Ja, er is een app van. Je weet hoe het is. Tegen dank voor jouw verhaal. Ons Safir, nou kunnen we aan ik kon nog al en dan gelijk naar de vleerbasis, denk ik. Even shen naar die F34. Maar ons Safir, nou dadelijk keer trouwens we shen naar het Frieskenijs in Joert. En vanavond nog een hele gezellige dag. Schat, ik
Ik moet je wat vertellen. Ja, maar ik wil ook even wat vertellen. Want morgen steken we de thermometer in de Frieske economie. Want hoe zit het ervoor met het toerisme? Wat wie? Nee, let maar. Zo lekker op een camping. Maar dit waar?